Ik denk dat we vandaag uitstekend gespeeld hebben. Heel gedisciplineerd. Cuba is een team wat we deze zomer nog niet tegen zijn gekomen. Het is toch een heel ander spel weer. Dat hebben we netjes voorbereid, strak geserveerd, blok goed georganiseerd. En we hebben echt strak en gedisciplineerd gespeeld. De eerste set was even wennen in het begin, ook omdat Cuba heel vrij uitspeelde en alles, elke bal die boven de netrand kwam, die sloegen ze erin. En dan moesten wij even aan wennen, we moesten ons blok goed organiseren en de verdediging. Later in de set konden we echt de surfdruk uit gaan oefenen op hun, waardoor het heel voorspelbaar werd wat ze gingen spelen. En konden we ons echt ons systeem erop aanpassen. Heel goed geserveerd en daarna het blok goed afgestemd. Het was goed te lezen hoe Cuba speelt door de surfdruk. En wat ik vooral goed vond gaan vandaag is dat we heel gedisciplineerd gespeeld hebben. Dat we de opdrachten netjes uitgevoerd hebben en dat ook volgehouden hebben. Even in de eerste set hadden we even wat gewenningsproblemen en daarna hebben we tot het laatste punt heel gedisciplineerd gespeeld. Vrije zal een heel andere wedstrijd worden. Het is een Europese spelstijl met goede speelsters. Dus we zijn nieuwsgierig hoe we daar tegen spelen. We hebben vorig jaar 5-6 oefenwedstrijden tegen Bulgarije gespeeld. Die waren toen gelijkwaardig. Dus wij zijn heel erg benieuwd hoe we er nu voor staan.